Vi gusta. Ja? Ja, oké. Ik heb het stuk helemaal nog nooit gezien. Oh, nice. Goed hè? Oké, nou wil ik deze ook eens. Ja, hand erom. Oké. Ja. Goed zo. Helemaal goed. Ja, ben ik 9 jaar hè? Goed zo. Goed zo, hè? Kijk eens naar de melk, hier. Hier ook. Nee, andere kant op. Goed zo. Goed zo. Nou, bouwen een keer. Goed. Wow, die zit wel vol. Maar bouwen? Eerst Nee. om duim en wijsvinger heen. Ja. Deze is het Ja? makkelijkste. Ik vind het echt even wennen. En dan beneden leeg drukken. Zie je? Oké. Dus je maakt een balletje met melk. En die pers je leeg. Niet naar beneden trekken. Wel naar beneden drukken. Ja? Very nice. Doe maar. Very nice. Nee, eerst goed afsluiten boven, hè? Want anders dan loopt de melk weer naar boven weg. Ballon van Ja. hier. Ballonnetje maken. Ja, ja, precies. Ja. Heel goed. Oké. Geeft hij nog wat snoepgoed. Legt hij rustig. Goed zo. Doe nou maar wat sneller achter elkaar. Oh. Ja. Hartstikke goed. En Brent, wil jij dat ook of niet? Nee, ja? Of nee? Ik wil nabouwen. Nee, ik denk dat die gewoon gemolken moet worden, want anders dan... Brent. Doe jij dat? Ik wil nog. Nou, ik wil nog Oh even. ja, tuurlijk. Ja. Nog? Ja. Mama even? Mama. Oh, die man. Die mama, hè? En Cor heeft die mama. Oh. Oh, wat warm, hè? Ja. Balletje maken. Più fondo, Beetje naar beneden. ecco così. Zie? Oh, oké. Oh ja. No, in the bottom, ok. Nee, dan nog verder C'è naar qua troppo, beneden. né? Sempre. The poor goat. Ja. Nee, hier ook. Ja, mama, hè? Lager. Dan kan je wat makkelijker staaltjes maken. Goed hoor. Morgen ga ik het weer. Oh. You take in the bottom, here. Only here, only here. Oh, sorry. It's too much. That's too much. Yeah. Okay. No. Here. Oh, ja. You put the milk inside. Oh, okay. You close the milk here. Yeah, and then, okay. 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 I don't hear it here. You don't hear it there. Nee. Bravo. Oké, Brent nog of niet? Nee, Nee, Brent wil niet. ik wil wel nog een keer. Nee, ik denk dat die voor de rest gemolken moet worden. Oké. joh. Alle andere Oké, schapen. you do Nee, it. de andere dag weer, hè? Yes, you do it. Okay, thank you. Stop the film. Yes? Okay. Nou, dan gaan we de verse melk Okay. drinken. It's very good. Mm. Fantastico. Lekker? Ja, dat is, Ja? het is een aparte smaak. Ja? Ja, het is gewoon warm, direct uit de geit. Fantastic good. Ma Titina, non ancora un po', però qui passa una bella pasta mangiare. Dat is geitenmelk. Geitenmelk is anders dan koeienmelk. En? Beetje zout. Ja. En dit. Zero. Ja. Ik wil ook even. Ja, dat mag. Ma Titina. Lekker hè?
Ik kijk niet, want ik heb kauwgom. Oh, zo gauw weg je kauwgom. Ik Moet je nog? gewoon even Ja. een keer proeven, joh. Hier. Ja. Lekker? Oh, lekker. Dan moet je het proberen. Dit moet je echt proberen. Niet, nee, waarom? Die maakt het wel. Nee, doe maar zitten erin. Oh, dat heeft veel het wist. Je bent 9 en je wil wat. Gaan ze aan je likken. Ja? Ja, Kijk. dus. Laat zien. snuiven. Laat zien. Ah. Kijk, deze. Hij is aan het likken. Hier, zo. Hé, met die blauwe vlekken. Nou, kijk. Die heeft blauwe vlekken. Hé, kijk. Deze, die gaat heel veel likken. Kijk, die is nou aan het likken. Wat leuk. Denk ze, oh lekker melk. Nou, heb je die al gezien met die blauwe vlekken? Ik vind het echt de geitjes vanuit de rol van de 7 geitjes. Oh. Het is toch erg fijn. Hé, Femme, ze kunnen echt niet bijten. Ze zijn redelijk heel Jezus, dit is goed. En alle moedergeiten. Huh? Ik heb niks. Welke hadden wij nou gemolken? Ja, deze. Welke? Ja, deze geiten. Al deze geiten. Dit zijn de moedergeiten. Die worden straks weer gemolken. Volgens mij hadden wij die toch gemolken? Oh, wij zelf. Oh ja. Ja, dat kan wel. Hij had in ieder geval... Nee, hij had veel langere. Die, maar die. Ja? Ja. Die ligt nou. Nou, die hadden we niet gemolken. Die daar tegen het hek aan ligt. Die hadden we niet.